Voordat deze video begint, moet ik nog snel één woordje uitleg doen, anders kan het voor sommige mensen misschien een beetje moeilijk zijn om deze video te verstaan. Op YouTube bestaat er zoiets als een strike. Een strike is een straf van YouTube die je krijgt als je hun regels overtreedt door iets te uploaden wat niet mag. Voorbeelden van die dingen zijn zo porno en shit, je mag al die dingen niet uploaden, je mag geen seks, geen naakt, je mag geen films uploaden op YouTube. Er zijn ook sommige regels die je niet mag breken van dingen die je gewoon niet mag doen. En zo kan je er 4 in totaal krijgen op je kanaal. Bij je eerste strike krijg je gewoon een waarschuwing, bij je tweede strike kan je 1 week niet uploaden, bij je derde strike kan je 2 weken niet uploaden. Bij je 4e strijk wordt je channel gewoon geterminate en is je channel gewoon niet meer te vinden op internet. En is elke video die je ooit hebt gemaakt weg. En is heel je channel eigenlijk gewoon zoals deze was, man. Dat is je 4e strijk. Hé, dat duurde lang, man. Where the fuck you at, bitch? Ik weet niet eens of de moeite is om hier uitleg over te geven, maar eigenlijk denk ik toch aan het doen bij je. Ik ben net terug van Wuhan. Ik werd bijna uit het water gezet door de security. Maar toen... Hey, that's pretty funny, hè? Ik toonde me kwijt. Dus dat is een fucking duidelijk in deze hoed. Do not wash. Ik heb het toch gedaan en ik weet niet of het nog een hoed is, maar. Wuhan was nice. Mijn verjaardag was ook nice. En dan zag ik tegen jullie 20 dagen te laat om naar echt fuck YouTube. Ik ben 20 jaar geworden. Nice. En ik heb niet kunnen uploaden op mijn verjaardag. Ik ben 20 en ik upload dit als eerste video. Hey, that's pretty lame. Dit was de video die er had moeten komen. Deze video is niet geüpload op mijn verjaardag. Birthday party with the boys! Woo! Ik heb dus een verjaardagscadeau gekregen op mijn YouTube-channel. En deze dat uploaden uitgeschakeld is op dit moment. Inkomsten genereren is uitgeschakeld. En vandaag is de allereerste dag dat ik weer kan uploaden. Deze video, dit had zo rond 7 juli online moeten komen, dat was toch mijn plan. Want ik was gestrikt en ik had mijn 2e strike op YouTube en ik kon een week niet uploaden. Dus ik dacht, hey, ik upload mijn verjaardagsvideo gewoon op 7 juli. Mijn channel is fucking gestrikt tot vandaag. Dit beeld, upload is uitgeschakeld voor je kanaal. Inkomsten genereren is voor dit account. Hey, ik ben nu terug, alles is weer goed, ik kan weer uploaden. Was het maar zo. Inkomsten genereren. Het voordeel daaraan is dat jullie gewoon geen advertenties hebben. Ik denk ook al dat ik geen money heb. De verjaardagsvideo gaat nooit online komen, want er word ik aangeklaagd voor smaad. Wordt er waarschijnlijk een rechtszaak gestart tegen mij en zo. Deze video is de pussy versie van mijn verjaardagsvideo. Waarom zet je je verjaardagsvideo niet online? You gay, huh? Gay like your dad, huh? Wow! Kijk, ik wil dit channel niet verliezen. De meeste mensen waar ik tips aan heb gevraagd hebben al gezegd van verwijderen gooi je kanaal en begin opnieuw. Ik wil dat gewoon niet doen, Sophie. Ik wil dit channel niet verliezen. We back! Ik heb Wuhan overleefd. Please give me my money back! Er zijn een paar dingen die je moet onthouden voordat ik begin met deze uitleg. Ik ben de grootste YouTuber en influencer en Instagrammer en van België. En je moet weten daar heel veel bureaus zijn, waar die reclame dingen, shit, die geïnteresseerd zijn in mij en die mij al heel lang bij hun willen, omdat... It's me! Ik heb altijd nagezegd. Dat is eigenlijk het enige, man. De rest ga ik wel uitleggen in de video. Als YouTuber zit je bij je netwerk. En je netwerk doet eigenlijk geen fok. En alles zij doen is een beetje de advertenties voor je video zetten en fixen dat je elke maand je geld krijgt. Ik, de YouTuber die bijna nooit campagnes doet en die eigenlijk leeft van de inkomsten van mijn video's, wat nu dus niet meer kan, maar enige inkomenbron is rood. De enige manier hoe ik al altijd mijn centjes verdiende is nu rood. Uitgeschakeld. Ik zat altijd bij een netwerk in Engeland. Ik had nooit contact met hen. Ik had contact met hen via een guy die ik had leren kennen uit Oostende. Ik had de guy nog nooit gezien in het echt, maar hij fixte gewoon de communicatie tussen mij en dat netwerk. En dat ging allemaal heel goed. Ze hebben 2 jaar mijn money betaald. Zij waren 2 jaar gewoon mijn inkomen. Ik heb nooit één woord gezegd tegen hen. Zij betaalden mij elke maand uit. En het was very nice. En hij had allemaal money. And that's how I made myself a millionaire. Nu, ik wist dat het niet lang ging duren voordat daar in België ook een netwerk ging komen. Want er zijn nu meer mensen die dingen doen op internet in België. Ik ben niet meer de enige. Er zijn meer YouTubers en er zijn meer Instagrammers. Dus ik wist, op een bepaald moment gaat er wel een van die reclamebureaus denken van, hey, waarom maken wij niet onze eigen YouTube MCN? Ik weet niet wat dat betekent, maar dat is het netwerk, snap je? En die nemen dan influencers bij hun en die regelen al hun shit en fixen hun money en fixen hun campagnes. En op een bepaald moment gebeurde dat en er kwam zoiets. Ik ga die naam niet uitspreken, want anders, hey, smaat, ik wil geen rechtszaak, man. Dus op een bepaald moment maakt een van deze bureaus uit België hun eigen YouTube MCN. Er kwamen daar reclames van op Instagram en op Facebook en ik dacht al van, fuck. Dit is de advertentie die zij toen gepromoot hadden op Instagram en daar stond, ben jij een YouTube talent of denk je er eentje te kunnen zijn, maar heb je nooit de tijd gehad om eraan te beginnen? We want to. Check de link, laat je gegevens achter en wie weet word jij binnenkort de nieuwste sidekick van de grootste Vlaamse YouTubers in een gloednieuw format. What the frick. En die guy uit Oostende stuurt gewoon naar mij van, hey, skip die guys in Engeland, ik ga gewoon voor die mannen in België beginnen werken. En die guy zegt van, hey, wil je niet meegaan naar dat Belgische netwerk? Nu, ik heb gewoon gezegd van, ja, dat is goed, ik ga dat contract lezen, ik ga checken of ik dat nice vind en dan laat ik dat weten aan jou. De contract?
No, you don't fuck me in the ass like that. Ik dacht, dat is oké. Ik krijg 99% van de inkomsten van YouTube. Is fucking nice, want ervoor krijg ik maar 90. Maar er stonden een paar dingen in dat contract ervan. Ik dacht van, dat is pretty dirty, man. Toen zat ik 12 maanden vast bij hun. Terwijl ik bij die guys in Engeland gewoon nooit een vast contract had. Ik zat gewoon bij hun en ik kon gewoon erg wow. Ik zat 12 maanden vast bij hun. Zij mochten mijn portret overal gebruiken waar zij wouden. Zij mochten reclame maken met mijn hoofd om mensen bij hun netwerk te krijgen. Ik heb dat gewoon gestuurd naar hun van, kijk, fix dat ik niet vast zit bij jullie. Haal dat allemaal uit dat contract. Haal nog een paar kleine dingen uit dat contract en dat is goed, ik join jullie. Maar dat wouden zij niet. Ze zeiden tegen mij van, we kunnen het verlagen naar 6 maanden, maar we gaan niet minder doen. Ik ben fucking 2 jaar bij je Engels netwerk gebleven waar ik nooit contact mee heb gehad en ik ben bij je nog blijven. En nu komt er een Belgisch netwerk naar mij. 12 maanden. Je krijgt 99% van je inkomsten. Maar je zit 12 maanden vast bij ons. Ik zeg van nee, fuck dat. En die guy van Oostende gaat dus op een bepaald moment gewoon binnen gaan werken. En stopt dus bij die guys in Engeland. En op de een of andere manier ben ik op een bepaald moment gewoon netwerkloos. Die flikker van Oostende heeft mij ontkoppeld aan de Engelse netwerk. En dus ik was gewoon niet werkloos, maar gewoon netwerkloos op YouTube. Dus hij houdt dat ik 100% van mijn inkomsten krijg. Nu, je moet ook weten dat je netwerk je bescherming is op YouTube. En zonder je netwerk heb je eigenlijk geen kogelvrije vest. En ben eigenlijk gewoon fucking vrij om geneukt te worden door alles. Maar ik dacht, hey, wat is de kans dat er iets gebeurt met mij? Er is al super lang niks nog meer gebeurd met mijn kanaal. Wat is de kans dat het nu gebeurt? 2 dagen later krijg ik fucking 2 strikes in 1 keer. En kan ik een week niet uploaden. Nu, een paar dagen nadat ik die dubbele strike ontvangen heb. Een paar dagen nadat ik niet meer kan uploaden. En dat ik niks meer kan doen op mijn kanaal. Krijg ik een berichtje in mijn WhatsApp van de baas van het Belgische netwerk. En hij stuurt naar mij. Waarom geraken we er niet uit met het contract? Waarom geraken we er niet uit met die guy? Waarom heb je nog niet getekend? Waarom ben je het netwerk nog niet gejoind? Waarop ik antwoord, als hij mij nu al niet kan helpen, waarom zou hij mij dan kunnen helpen als ik jullie netwerk wel join? Als zijn beste idee nu is dat ik een tweetje naar hun moest sturen, dan kan hij waarschijnlijk niet meer fixen wat hij kon fixen. Want vroeger kon deze guy echt alles fixen en daarom ben ik in contact gekomen met hem en daarom heb ik dat netwerk gejoind en daarom is alle contact tussen ons begonnen. Waarop hij reageert met, jij weet ook dat we kanalen pas kunnen helpen als ze aangesloten zijn, puntje, puntje. Waarop ik echt denk van, hey, hell no, hij kan mij nu perfect helpen, ik moet hiervoor nergens bij aangesloten zijn. En toen ben ik eigenlijk echt een beetje op mijn denken van, Een video die gestrikt was, ik die condom challenge deed. De video is gestrikt voor stikkingsgevaar. De andere video was een privé video die bij mij op mijn channel stond. Die nooit online heeft gestaan. Die niemand van jullie ooit heeft gezien. Die enkel mijn goede matties hebben gezien. Het was een Fortnite video uit januari 2018. Waar ik met 4 matties in een party gewoon heel team killde op Fortnite. Deze video is verwijderd wegens de schending van servicevoorwaarden van YouTube. Niemand zou die video ooit gezien moeten hebben. Die video kon ook niet echt gestrikt worden. Want nee, niemand had die ooit gezien. De video noemde Salim als Blakka, hyper op 24 januari 2018. De reden waarom hij gestrikt is, omdat de thumbnail een foto was van IS. Nu, ik stuur dus naar YouTube van, hey, what the fuck? Die video stond privé. En zij zetten daarbij, ja, de video is toch gerapporteerd. Heeft een van mijn matties die video gerapporteerd? Natuurlijk niet. Die fucking guy uit Oostende had waarschijnlijk gezegd tegen dat Belgisch netwerk van, hey, als ik bij jullie kan komen werken, dan neem ik Acent mee als het Acent bij jullie netwerk. Is waarschijnlijk helemaal para geworden toen ik zei van, ik wil niet joinen als er 12 maanden dit dat. En ik was helemaal vergeten dat hij nog als manager op mijn kanaal stond en hij fixte altijd alles. En hij heeft dat waarschijnlijk gewoon tussen mij verborgen en mijn privévideo's gezocht of daar iets bij zat die een foutje kon zijn voor YouTube en die strijkbaar zou kunnen zijn. Als je dan een video ziet met het thumbnail waar dat IS op staat, ja, dan denk je wel van, hey, heb ik 100% zekerheid dat dit zo is gebeurd? Nee, is het zo? Waarschijnlijk wel. Nu, het raarste is nog dat normaal als je 2 strijks hebt, mag je weer uploaden na 7 dagen. Maar mij heeft het een beetje langer geduurd. Het was bijna 1 maand. En mijn inkomsten zijn nog altijd niet terug. Hey, YouTube, fuck jullie, man. Ja, niet fuck jullie. Fuck YouTube. Doordat ik nu uit dat YouTube partner program ben of zo, ben ik niet eens meer echt een YouTuber. Ik probeer ook elke week een e-mail te sturen naar creator support. Dat is het e-mailadres waar je naar kan sturen als je problemen hebt op YouTube. Dit is echt fucking zielig. Elke keer als ik een mail stuur, krijg ik een autoreply terug waarin staat dat dit e-mailadres bedoeld is voor YouTubers die meer dan 100.000 subscribers hebben. En meer dan 400.000 uur hebben in de laatste 12 maanden. Ik kan geen contact meer zoeken met YouTube. Ik kan niet meer sturen met hun. De enige persoon waarmee hij kon sturen heeft mij geblokkeerd op WhatsApp. Ja, kijk, ik was boos. Okay. Ik begon allemaal rustig met het bericht dat ik kreeg van hem. En deze guy werkt voor YouTube Benelux. Deze guy is zo de technical support van alle grote YouTubers. Hij stuurde naar mij, Nathan, even een dingetje.
Wil je graag helpen, maar met vrijwel alle creators waar ik mee help, doe ik niets in het weekend. Hoop dat je dat kunt respecteren. Ik respecteer het volledig dat hij niet wil werken in het weekend omdat hij dan niet betaald wordt of zo. Dat respecteer ik. Maar weet je wat het ding is? Deze motherfucker hielp mij ook niet door de week. Deze motherfucker zag dat ik niet moest sturen in het weekend, maar in de week helpt hij mij ook niet. Dus ik stuurde naar hem, krijg geen fucking reactie op mijn fucking mails. Nathan, even één dingetje, is de enige reactie die ik ooit krijg. Gewoon andere shit dan wat ik vraag. Mijn channel is kapot en niet eens door mij. En elke fucking mail die ik heb gestuurd naar creator support is niet beantwoord. Toen stuurde help je graag, maar dit is niet efficiënt. Je helpt niet. Ik struggle al bijna 3 weken, maar alles, letterlijk alles, zelf voor die fucking strijk. En toen stuurde hij, oké, Nathan, als dat je mening is en je het niet hoeft, dan is dat zo, maar app me dan AUB ook niet. Dan heb ik gestuurd van, we want Chris back. Chris is zo de guy die hiervoor hielp met mij en die hielp wel goed en fuck deze guy. Toen heb ik ook nog een screenshot genomen van dat gesprek en heb ik dat per ongeluk doorgestuurd naar hem. Ja, dat gebeurt wel eens, snap je? Heb je dat ooit gehad dat je een screenshot neemt van een gesprek en dat per ongeluk doorstuurt naar die persoon? Hey! Heb ik nog contact met YouTube? Nee. Kan ik hierover sturen naar iemand? Nee. Free! Mijn kanaal! Free! 400.000 subs! Free! Ik ben een enige Belgische YouTuber die zou moeten supporten en dat lukt al niet. Free! Hey shit! Dus hier moeten we overal, op elk channel van elke YouTuber, in alle comments gewoon spammen free hey shit. Moet gezien worden door YouTube. Ik weet niet of dat gaat werken, maar anders moet ik een nieuw channel maken, daar heb ik echt geen zin in. Free hey shit! Waarom moet ik gaan free worden? Ik doe geen campagnes. Ik wil money maken bij mijn video's. Free! Ik wil dat jullie advertenties zien. Free! Hey, thanks for... Free! Free, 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 free.